Cornelis Terpstra had de apparatuur en had ik zijn eigen wand maken. Maar hij maakte er net maar keertje, want een keertswand moet maken worden door de 3 wandmakkers met een licentie. Dat binnen Jan Scheepvaart, Reinder Triemstra en Johannes Bruinsma. Al in de gezij mooi voor de officiële wedstrijd wanden zwartje. Onzin, vindt Terpstra. Wat in de officiële verklaring van de KNKB staat is dat 12 van de 3 licentiehouders die er dus nou al binnen, dat die hun broodwinning, dat het hun broodwinning is, wandenmaatje. En nou ja, dat zij dat ziek vinden om dat zo te horen. Dus ja, dat is hun reden. En nou ja, goed, daar ken ik net zo heel erg maar uit de voeten. Omdat ik denk dat een bond er net is waar in het inkomsten te voorzien van een onderneming. Maar er is van sportbelang en nou ja, dat mis ik helemaal in de argumentatie in die brief van de KNKB. De vrije merkwerking geldt dus net voor het keertsen. Dat had ze zijn historie en daar wil de KNKB voor eerst ik net omkomen. Ze willen de bestaande wandemakkers daarmee beschermen. Doch zocht het haatbestuur dat ze op termijn wel veroordeeld moeten. Uit 2 jaar komt de merk voor het wandemaatje meer vrij. Maar voorlopig zal Terpstra het mooie wand van een oord waarmatten. Wij willen dat daar toch een licentiehouder gebeurt en daar zal er voorlopig nog even, daar zal er nog even wat waarmatten. Mijn verhaal is net dat ik een licentie krijg, maar ik zie het nut van de licentie net in. Want ja, ik ben van mening dat iedereen uiteindelijk een wandmaatje kent. En die wand, als hij dan naar de keuring gaat en hij wordt goedkeurt, nou ja, dan maakt het in mijn eigen net uit wie dat ding maken het. En dus is er aast misschien wel de waai naar de jochter van Cornelis Terpstra. Ik hoop hier nogmaals dat we er gewoon in eerste instantie op deze manier uitkomen. Maar goed, dat is natuurlijk een van de opties, ja. Ik hoop niet dat het Xavier komt. Maar als het al Xavier komt, dan zullen wij ons daarop voorbereiden moeten.